geen voetbalschoenen voor Julien Chabot op de training van Sparta. De Duitser trainde ook niet mee, want hij is in verregaande onderhandelingen met FC Groningen. Sparta haalde gisteren Dries Wuitens al binnen als vervanging voor Chabot. Maar desondanks vindt trainer Henk Vreese het ontzettend jammer dat de Duitse jeugd international vertrekt. Wat ik wel kan waarderen bij Chabot, dat hij er gewoon is. Dat verandert er niks aan dat hij de volgende stap wil maken. Ik denk dat daar kan je heel negatief over doen. Maar ik denk in de sport dat je dat juist moet waarderen. En als ze bij Sparta binnenkomen zoals hij dat gedaan heeft en ze gaan er vol voor, heb je daar ook in dat jaar wat aan. Dan kan je hem niet kwalijk nemen als hij nu de volgende stap wil maken. Kijk, dat ik hem graag wil behouden, dat is niet meer dan logisch.